gevoel moet je krijgen als je reedrieden in een nieuwe ijshal van Ljouwert. De bouw rent precies op schema. De blauwe hal voor het ijshockey, shorttrack en kunstrieden is al helemaal dicht. Het skelet van de hal dat de 400 meter baan in komt, stiet ook al. Maar is van een grutpad nog iepen. Dags zijn er hier en daar al wat overstede elementen te zien. Het is eigenlijk een stadje. En maar elk rondje dat je rieden hier, kom je in een stad zien. Dus na 11 rondjes heb je de tocht volbracht. Het binnen Friese stadshuizen. En dat kun je zien, dat de gevels binnen als je ze vinden kennen in Sleert of in Warkum. En er is echt een lieds Elfstedenkruiske in elke gevel mooi noem. Achter de gevels zit onder andere het restaurant met uitzicht op de ijsbaan. We hebben gezegd, we maken een onderscheid tussen stad en landschap. Dan moet je bij de grote hal moet je het gevoel hebben om buiten te schaatsen. Dus we gaan het hier zo transparant mogelijk maken. De hele baan is transparant, op ooghoogte. En krijg je verschillende blikken op de stad. De oplevering is in juni, maar dan is het nog net klaar. Dan moeten de ijsvleeren namaken worden en de hal inrichten worden. Ook bij de inrichting is er een soort omtinken voor het overstede gevoel. Wij gaan in het meubilair, in de verlichting, in attributen, oude rederingsattributen, gaan wij het gebouw nog inrichten. Mooi fotomateriaal van de Elfstedentocht. Dus wij gaan het zelf ook nog een stuk ontwaan. En mocht de tocht der tochten ooit weer eens komen, dan is de nieuwe ijshal het startplak.